Welkom, kiekers van een nieuwe Tonny's Vanille-tip. Het wordt een spannende uitzending vandaag, want hier staan allemaal whiskies. En hier heb ik de keuzepleitjes van de gast in de hein. En de gast heeft die whiskies metgebracht en de keuzepleitje is Sympathie. Ik weet niet of die band zo heet, geen idee. Dan kregen we Bab. Ruig hè. Bab is zeker. Dan kunnen we, wacht, even zongen dat die zinnig toch niet. En dan kregen we, Ingwie Malmsteen kregen we. Hoe ruig is dat? Dan kregen we Led Zeppelin. Wow. Dan kregen we, ZZ Top. Ruig man. ZZ Top. En natuurlijk onze grote vriend Frank Zappa. We gaan nog een leuke anekdote voor hebben. Dus, whiskies. Al die platen, dat kent maar één zin. Hier staat namelijk Frans Brouwer! Hey! Frans, goedenavond. Goedenavond. Ja. Ik word even voor popzak. Wie stoe hier binnenkomt met al die whiskies en die platen. Wat is... Een hartstikke dag. Oei, dat weer was zo'n avond. Ja, hartstikke dag. Ik bedoel, ik ben net zo'n whisky liefhebber. Ik heb het eigenlijk nooit geleerd. Dat dacht ik al. Maar het is ook net voor nu de bedoeling om alles te gaan proberen en te proeven. Maar voor mij is immer muziek, platen luisteren. Dan had ik rauw, dan had ik tijd. Dan ga ik me rustig zetten, schön plaatje opzetten. En wanneer ik rust had, dan wil ik ook een lekkere whisky erbij. En ik ga nu bij Gikker whisky, bij Gikker plaat en een whisky erbij. En daar gewoon voor een beetje aan ruiken. Gewoon even dadelijk zo van. En dan vertel ik dich dan waarom ik dat vind. Dus dan hand voor eens een keer niet alleen muziek, maar nog eens extra erbij. Maar het gaat om de muziek. Ja, het gaat om het zwarte goud. Want wat heb je nog? Mag vragen hoe oud dat ze bent? Ja, dat mag ze. Hoe oud bent ze? 57, want dan moet nadenken, want dat was gisteren jarig. Dus dat is... de gloria. Hippie. Dus ik moet even een beetje denken, maar 57, ja. Maar wat heb ze dan? Vinyl, is dat immer biedig gebleven? Ja. Het is wel eens een keer naar de Zulder verwoest, maar nu is weggegaan. Dus uiteindelijk is het dan weer terug naar Ongen gekomen. Ja. En ja, dat zijn toch de beste tijden, wat. Chic. Tijd, rust. En ik had een dochtertje, die vindt dat ook schön. Dus dat is al, die is 11. Oh, oké. Ja, die wil echt, ja. Die begint ook al pleitjes te draaien? Die deed dat met en dan, Moest ze ook al pleitjes voor hem kopen? Nee, nog net. Oh, okay. Nee. Dat is muzieksmaak technisch, moet ze nog veel leren. Ja. En dat ligt aan die opvoeding. ja, maar opvoeden deze met z'n tweeën. Oh. En daar gaat het mis. Och, shit toch goed. Wat muziek betreft. Oké. Die vrouw had een gram andere smaak? Ja. Oh. Even, ja, maar dat is niet erg. Dan had ze ook een keus. Ja. En die van mij, die douw ik dan een beetje helderder. Oké, super. Ja. Goed. En wat heb ze met whisky? Wat is wat whisky? had ik met whisky? Ik ben er gans lang geleden met begos. En dat is een beetje uit de hand gelopen. En dan had ik een winkeltje gehad. Vlak hem er ook. Maar dat is ook 5 jaar geleden met gestopt. En ik dacht nog immer, ik heb mijn whisky, maar ik vind whisky gewoon lekker. En ik vind whisky ook is net wie muziek. Dat is een gevoel. Een moment, dat deed het met zich. En dat had ik met beide. En dat, ik ken inderdaad, ik heb een aantal kennissen die hebben die zijn wel verzorgd op whisky. En die kennen er zo intens van genieten van een groot glas whisky. En dan de ene rookt zich een sigaar erbij of de andere. Ja, ik vind het wel chic. Ik heb het nooit nogmaals leren drinken. Maar goed. We zijn eigenlijk hier voor de vinyl, voor de platen. Ja, dat is want sowieso. Die eerste keus, wat is dat? Wat is die eerste keuze? Ja, Sympathy. Dat is een band, had maar 5 jaar bezongen. Dus dat is nog niet zo gans lang. En een beetje rock, blues, een beetje daartussen. Ik vind dit, wat we nu gaan luisteren, dat is weer een beetje anders, een beetje meer, gaat sneller.
Maar ja, dat is, wanneer ze begint te kijken, er eerst uitzoeken wat ga ik doen. Ja, dat en dan is als ze de LP's uitgezocht en als ze nog 6 keer veranderd en dan gaan ze de nummers ook weer veranderen. En, maar ik denk, ja, met whisky erbij vind ik de tekst wel goed. Thinking only leads to drinking. Dat is het nummer waarvan... Ja, dat is het nummer. En welke keuze zou daar dan aan Ja, passen? dat is dit. Een ganse zachte, verfijnde whisky. Rook er maar eens aan. Mag alleen ruiken, hè? Ja, zeker. Verdomd, huur alleen ruiken. De kind proeven wat ze wil. En een zachte zit? Dit is, ja, zeker. Oh god, Maar- maar ja, keer. Ja, Ik sta al op de kop. Dit is dus een zachte dit, whisky. ja, maar ik weet wat het is, wat ze denkt. Nee. Dat is een beetje dat, het is toch alcohol wat ze ruikt. Maar Ja. verkletsen te veel over de whisky. Oké. Moeten we net toe, we moeten... Hij geeft het om. En ik vind het dan schön om af en toe even ruiken. en dan... Oh. En de associeert ze met het nummer Thinking Only Leads to Drinking, Drinking. van de band Sympathy. Het eerste keuzenummer van Dag Frans. Wat is blues, hè? Ja, dat is een Blues beetje bluesrock wat ze maken. En het schöne van dit is, die komen uit Den Haag. Oh, En Nederlandse band. Ja, een Nederlandse band. En ze hadden een bandje gekregen van Geo Dijkers, dat is de zanger. En, maar ze waren al met gedangers bezig. Hans Vermeulen, Ja. Sandy Coast. Ja. Die waren bezig met een bandje, met die Angerlu, de andere bandleden, de gebroers Matla. En die houden een zangeres, Marianne. En die houden zijn eerste optreden. En dan wordt een beetje ingeleid bij Sandy Coast. Dus Oh. ja, wordt dat wel goed. En toen hadden ze dan toch nog eens een keer de jong gebeld. En die is dan gekomen. En ja, die had ik de nummers metgeschreven. En dat is echt een gouden greep geweest. En het is een LP, ja, je ziet, het is een beetje... Ja, chic. had een zware tijden gehad. Maar ja, qua muziek, het is echt, ja... En dan moet dat, wat ruik ik nou eigenlijk dan? Je gaat zacht, je gaat fruitigs in mijn beleving. En als je gaat proeven, dan kun je ook het rokerigs erin. En dat werd dan weer, ja, een beetje, hoe moet ik dat zeggen? Fruitig, zacht, lange afdronk. Maar het is meer, ik ga dan met gekker whisky, ben ik dan ruik. Dat is die geur, dat. Maar ja, als het niet gewend is het misschien... Spiritus. Nee. Maar dat ze dat dan associeert met deze muziekfeest. Ik vind sowieso, zoiets aan, muziek, platen, Ja. muziek drieënig de hele dagen op de radio, whatever. Ja. Maar dit is, muziek is echt platen drieënig, wanneer ik rust en tijd had. En wanneer ik rust en tijd had, had ik ook whisky. En dan had ik eerst een dupje, daar ken ik de hele avond met Dat is doen. een sniffer, hè? Ja. En de ganse oven. Dat don ik de hele avond met 1 of 2 glaasjes. Ja, dat was Oké. het. Ja. Oh, Dit is gans veel. Maar dus het is, echt genieten. ja, echt genieten. Ja. Oh, wat ruik. Ja. En maar dat merk bij deze muziek, dat het Oh, dat is, puur dit is toeval. meer het soort van whisky. Ah, Het soort van whisky. Dit is ja, muziek, daar is een beetje vrolijk van en een beetje zo Ja. van, ja. en de lui hebben nog niks gehoord. Oh, die hebben van nog de niks plaat. gehoord. Ze zijn alleen dat er heel aan moet. Maar voor de lui toes, de platen komen ook, ja, sorry, maar dan op Spotify, Tony's Vinyl Tip Please, dan kent je ze luisteren, zonder dat verder doorheen moelen. Oh. Ja, nou Maar ja, net goed. van vinyl, maar oké, dat was. Ja, nee, Ja, sorry, ja, maar ja. ja, goed, dat moet toch, want dit is natuurlijk heel erg interessant en daarom, ja. Ja. En wie interessanter het is, wie meer dat we gaan moelen. Oei. Ja. Oh, dat- Wat is het eigenlijk, Frans? Want we zijn nu aangekomen aan die tweede Ja, keus. ja. Dit is natuurlijk ook Ja, ja, daar heel, zijn ook heel gans, chic. gans, heel gans chic. veel LP's ook, van vroeger nog. Ja, dat is eigenlijk ja, de kenst die het was. Ja. In het begin had ze... mijn pap, die houdt niks met muziek. Ga niks. Oh, De luisterde niks, dat wou immer Radio E op staan. Dus dat was net zo neuts, schön. de neuts, ja, actualiteit, ja. ja, De ganze ja. dag gemoed. Ja. Ja, dan moet ik ook zoveel, denk ik. Ik denk dat het dat is. De mam hoort wel van muziek, maar dat was klassiek en operette.
ja, Oké. klassiek vond ik dan nog wel oké. Ja. Operette, net zo mee denk. Ja. Ik ben het wel, ja, de geest wel leren waarderen, maar het schöne is wel dat ik met filmmuziek ook, zo met ABBA en zo, dan vond de man dat ook wel schön. Leuk. Ja, dan is oh jong, dat is wel schön, dat is wel schön. Ja. Maar ja, wanneer ik met zo gaat kwam, dan was het jong, wat een herrie. En vroeger kon ik dan ook zelf bandjes maken. En Cassettebandjes, ja, cassettebandjes. En dan word ik op het nemen. En dan had ze me al geroepen voor het eten. En had ik dat wel niet gehoord natuurlijk. Hè. Een beetje hel gezet. Dus wat deed ze dan? Dan deed ze de stopboot erin. Oh! En dan wordt puh. En dan draaide de roep zetten. Dat is wel. Ja, dan wordt mijn bandje mislukt. Kon ik dat nooit beginnen. Oh. Dus dan had ik in de kabel getrokken van onder naar boven. En dan had ik een lamp gemaakt. Dan kon ze op de knop doen. En dan ging de lamp knipperen. En dan was ik oké. Snel rennen. Snel roepen. Anders kon ik dat nooit beginnen. Geweldig. Ja, want die tweede keuze is Bab. Ja, dat is... Bab is natuurlijk... Ja... de skulls voor papa, hè? Ja. En het is, ja. En het is, ik vind dat wereldmuziek. Schön, Dus de rest van de platen zijn misschien net voor mensen die alleen naar Radio 2 luisteren, ja, daar komen ze het niet tegen. Nee. En hij had ze dan nog een beetje gelukt, nog eens een keer in het top 2000 steeds, maar de rest werd een beetje, ja, lastiger. Maar ja, Bab is, ja, wat moet ik daarvan zeggen? Ja, daar hebben ze ook nog het nummer uitgezocht, Ja, hè? De ja. Kristalnacht, hè? Ja, maar dat is, had ik ook een beetje verdicht gedaan. Ja, fijn, dank. Ik denk, dan moet het trommelke. Dan moet het trommelke. En wie dat zo immer een beetje Ja, opboet. opboet, dat vind ik, ja. En dan hou ik de eerste installaties die ik hou, dan hou ik van die boxjes zo goed. En die hou ik dan op de grond gezet. En dan ging ik ertussen liggen. En dan kon ik het gans heel huren, maar dan hou de man net zoveel last ervan. Dat vond ik dan, ja. Opgeneerd. Opgeneerd, twee boxen en dan ging ik liggen. En dan de muziek. Ja, dat was super. Ja. Maar ja, welke whisky hoort bij Bab? Ja, kijk, dit is een ach, dat is zo schön. Had op 3, het zijn 4 whiskies met elkaar vermengd. Een blended whisky heet dat dan. Maar daar ving ik al Ja, verbouwen op. beter. Nee, maar daar ving ik Ja. niet zo van, maar deze... Nee, dit is ganz zacht, maar meer fruitig zacht. Lekker. Maar het had een rieping gehad op 3 verschillende vaten. En Pedro Jiménez sherryvat, Oloroso sherryvat en portvat. Oei. En dan kiezen wat meer zachtheid in de whisky. Maar ja, het gaat om de muziek, De niet om de whisky. Kristalnacht, Want de kumper. begin over whisky, dan klets ik de ganse over Nee, over maar whisky. daarom Dan mag ik het van tevoren. Dan kan we nu even dat leedje En dan luisteren. wordt het dan even ruiken, joh. Ja. Kristalnacht van Bab. Tweede keuzepleitje. Kumper, hè? Kumper. Oh, lekker. Ja. Ondertussen moet ik ook nog de derde keuzepleitje opleggen. Dat weet ze dan alvast. hè. Oh, heerlijk. Ja, hier kippenvel. Dat is fijn, hoor. Ja, Ja. de kumpet. Ja, Mag ik helpen? ja, even. En hier loopt ze dus op de grond al. Ja. Ich will, dass ihr klaut, dass sich En- nicht verhört. Ihr euch steht ins Laut, manchmal klaut es vertraut, selten so, dass man direkt durchschaut. Man wird wach Maar ook die tekst, dat is toch Ja, eigenlijk, ja. zwischen Bruegel und Bosch. Gaming stellen, Sirene, jetzt En, zie ze ook, nou een boek gelezen. En dat had hem in een bepaalde gevoel gebracht. ja. En Vertel door maar had door, hij dat vertel maar nummer. door, vertel maar door. En dan Ja, nu. dan had hij dat nummer dan nog. Ik vind immer, wenn ze zo gaat kind, dan Ja. dat kind ze, ja. heimlich verlässt, wer die Stadt. Het is in een uur en het beste door. Ja. Hasten vorbei, offiziell sind die Mädchen dabei. Maar dat handverhaal in de buurt ook wel. Allzeit bereit. Ik had nog gevraagd of er Skinny net een LP houdt. Halali und Grenzen. Maar ja, die had geen cd'tjes, helaas. Hij heeft nog geen vinyl, hè? Geen vinyl. Dat kon ze toch niet meer maken zo snel. Ik hou het gevraagd. Ik hoor het wel. Ja. Want ja, de jongens staan nu met in het dialect bezig. Ja. Maar dan had ik ook, vroeger in de winkel had ik hem ook. Dat is ook een whisky-liefhebber. Ja. Maar
met Skinny wordt het anders. Dat was samen aan het doen met Tren en Jacques Poels van Rowan Hezen, Herberg de Troost. En dan houden die in december houden die dan optredens. En dan maakten ze eigen muziek. Dus er wordt gans gedaan als boete, alles om. Ook Jans in de broer, Mo Jones wordt erbij. En daar hebben ze een nummer gemaakt. Mama, I Just Killed a Girl. Had Skinny gemaakt. Ja, dat wordt verkocht. Dat is zo schön. Want er was mijn camera, Lu. Van Skinny, even zoeken, Skinny. Alles wat hij gedaan had is schön. Vind ik schön. Het nu pas weer een nieuw liedje uitgebracht, hè? Ja. In dialect inderdaad. Ja, maar dat liedje was zo waarop zingt nog in het Engels. Ja, Mama Just Killed a Girl. En er komen bij mij. En Jacques Poels had zijn eigen champagne uitgebracht. Oh. Had ik gezegd, Skinny jong, hierop jong. Dat is voor de tank te poetsen. Dat moest met zijn rock and roll, als ze werkelijk echt muziek maakt, dan moest ze een whisky te maken brengen. En dan had voor Skinny een eigen whisky te maken gebracht. Hoorzoog Skinny whisky. Oh. Ja, en de hand voor nog op de markt. De hand voor de officiële dingen. Frans Teunis won nog door. En Tren had het eerste exemplaar. Oh, wat en dat Skinny overhandigd. Ja. Oh, wat chic. Ja, en dan precies, en dan moesten deze. Dan moesten eigenlijk de ogen dicht, ruiken en luisteren. Ja. Wat wil ze nog meer? Hier. En deze heb ik zin om te nippen eraan. Ja, dat net eraan. Mocht dat? Ja, tuurlijk. Maar immer gans klein beetje. Vult ze dat echt zo? Oh god, maar ja. Brand op, oh man, dat brandt. Het brandt. Het smaakt anders dan dat de ruik. Ja. Oh, ruik. Ja, de Hans maakt ook af en toe foto's en filmpjes. Oké. Ze moesten ook af en toe naar Hansens kijken. Oei. En dan pakken we dadelijk een hoes in de hein en zo. Ja. En ik maak dadelijk ook foto's van de hoezen, die komen dadelijk allemaal in beeld. Maar wat bijzonder, hè. Ja, dit is natuurlijk... de driede keuzeplekje. Ja. Wacht, en begin nu foto's maken. Oh ja, foto. De whisky erbij. Wacht even, platen erbij. Whisky erbij. Goed. Die driede keuzeplekje. Ja. Frans, vertel. Ja, Yngwie Malmsteen. Yngwie, ja. Dat is echt... ik vind muziek is... schön. Maar... ja, daar had ook herinneringen aan muziek. En Bab, dat brengt me dan terug heen. Hè? Ja. Bij de papa en de mam. En ja, dat is toch dat gevoel, kunt er nog weer omhoog. Met deze, ik hou vroeger een vriend, daar word ja, don voor me muziek luisteren, zo ging dat vroeger. En de hand van ja, ook Yngwie. Echt te gek. Men had idioot, want ik ken het anders niet meer. Die had op een gegeven moment gedacht van, ja, ik ben nu oud genoeg, dus had hem het opgehuurd. Dat is net zo handig, ja. En ja, dat kan gebeuren in het leven. En dan wordt de crematie. En dan houden papa en de man van hem gedacht. Dat bedoelt ze het zelf? Ja, het zelf wordt gepleegd. Ja. Ja, dat gebeurt ook in het leven. Hoor. Ja. En houden de papa en de man van hem gedacht van bij de crematie vergond het pleegjes van hem draaien. En Hans ook, onder andere, deze gedraaid. En ik, ja, hoe zat dan net dat gedraaid ging horen. En qua tekst past dat schön. En ja, dan komt dat binnen. Dan weet ze wel. Dan is dat, dan denk ik, ja, de laatste keer dat ik dit nummer überhaupt gehoord had, was met hem samen. En nu werd ze geconfronteerd met dat moment. Maar wordt ze dan de bij de Nee. Ja, bij de uitvaart. Jawel, bij de uitvaart was ik bij. Best geweest? Ja, zeker. Ja. Maar ja, maakt niet zo uit wat gebeurd was. Maar in ieder geval. Maar waar komt hij vandaan? Yngwie Malmsteen. Welk land, waar komt hij vandaan? Ja, wordt dat Denemarken of Zweden of zo? Ja, Malmsteen. Ja. Maar wat ik het gekke vond, ik ben bewust met het uitzoeken van pleegjes. En eigenlijk voor mij wordt het immer
gitaar, bas, drum. Dat is belangrijk. Dat is, dat maakt het. Ja. En ja, gitaar, Yngwie. Ja. Maar allemaal, het zijn immer, bij alle nummers die ik had gepakt, is het toch de zanger die ook gans interessant en belangrijk is. En hij had voor Jolyn Turner. Ja. Vroeger eerst bij Rainbow gespeeld. Oh. Met zijn oude helden. Ja, dat is echt een super zanger. En de oude kans gekregen om in Rainbow mee te spelen is gestopt. En dat is een beetje uit de regen gevallen. Mhm. En Ritchie Blackmore en Roger Glover hadden hem gevraagd als zanger. En Yngwie was ook slim. Die denkt, ja, dan had ik een goede zanger. Dus laat me komen. En hij had ook metgeschreven. En daarna had er nog meer geluk gehad. Dan is er bij met Deep Purple Hans hem gevraagd. Dus toen Deep Purple weer opnieuw begonnen is hij had hij Ian Gillan vervangen. De Jolyn Turner. Ja, dus daar waren ze bij zijn oude helden kon ze met toe. Maar dit is dan een stukje uit een periode dat hij dat is echt Dreaming. En Dreaming. Ja, dat is ja. Vooral luisteren. Ja, ik denk dat moet voor met muziek sowieso. Vooral luisteren. Ja. Vooral luisteren naar het derde keuzepleitje. Yngwie Malmsteen met het nummer Dreaming en tussen haakjes Tell Me. En ik pak weer een whisky erbij. Ja. Hoe schön is dat? Oh, je hebt hem. Geur niks. Kent dat. Heb ik hem moeten. Dat kunt je. Kom, gaat Dat gewoon niet kunt je. schaap genoeg gezegd. Sorry. Sst. Sst. Ja, dat is toch... Maar dat is een gitaarvirtuoos. Dat is echt... Ja, maar Yngwie is hardrock, hè? Ja. Maar eigenlijk is klassiek geschoold. Oh. Dus Ja. Trilogy Opus, dat is echt dat is een klassiek stuk, maar dan met volle gas. Is dat trein? Wat heb ze nu, hè? Dit is Hans jonge whisky, maar 4 jaar oud. En die had op een sauternevaat gelegen. Een wat? Een sauternevaat, Wat is een wit dat? wijnvat, maar dat is een zeutere wijn. Proeven, ja, ik weet niet, het werd immer steviger en dus ik weet niet of ze dat moest doen. Maar het geeft voornamelijk die geur, dat kabbelende van de muziek, zoals dat opgebouwd werd. En dan dat zachte van de whisky. Ik vind, maar ja, ik ben getraind, waar. Daar kan ze niks aan doen. Ik heb het nu voor het eerst. Dus het ruiken aan whisky is ook al Dat is 90%. Ja. En het proeven is bizar. Nou, Nee, is ook lekker. maar Ja. het ruiken is... De lui die een whisky kopen en dan de dag daarna een nieuwe nodig kind ze hebben met een feestje. Maar normaal is het eigenlijk gans genieten. Genieten met hoofdletter G. Ja. Wie langer dat ze ruikt, wie de verangerde ook. Ja. En dat is de kracht van whiskies. Geuren veranderen. Daarom is zo lang met een glaasje. Want dit heeft ook een sniffer, hè? Ja. En een sniffer wil zeggen een ruikglaasje. Ja, het zorgt ervoor dat de geur comprimeert. Dan ruikt ze meer en proeft ze ook meer. Maar ja, en dan, ja, deze muziek. Wat wil ze? Ja, dat is een beetje qua hoes een lastige. Ja, ik moet even de volgende Ja, opzetten, ja. want het is te afgelopen. En als het had over, sowieso over LP's, hè. Ja. Kijk, vroeger doch ze nog eerst in, papiertje erin. Wacht even, ik moet even, man, sorry. dadelijk is dit afgelopen. Kal tegen de lu. Ja, Kal. sorry. Over de whisky, over Yngwie. Wie oud is ze geworden? Wat zag ze? Nee, Yngwie geeft nog immer. Die is nog immer, die speelt nog immer. Maar wij worden... De vriend van mij, die waren... Oh, Ja. och, sorry, nu veel Nee, te dat mag niet. kwartje. Dat mag niet zo. En dit nummer hebben ze op... Op de... Ja. En dan komt dat... Ja, Och, sorry, Frans. Ik word helemaal... Ik meende dat... Achter, want zoveel leuk doet. Dat is Nee, normaal. maar- Dat hoort erbij bij het leven. Wacht even. Ken ik gebogen verschreven. Ja. Nee, maar dat heb ik niet goed begrepen dan, hè. Ja, misschien wel echt niet duidelijk. Ik denk dat het dat is. Ken ook, hè. Ja. Maar dat is... Dat muziek dan echt binnen kunt. Dat is echt, ja...
En dan steekt ze door, en zo stil, op zo'n stil moment, weet je. En dan... En je wordt samen Ja. malmsdien dat gek. wordt echt, ja. Is dat ook eens een Pinkpop geweest? Ik geloof het wel. Ja, ik kan me daar gaat van herinneren. Ja. Maar het is ook, ja, het is de gitaar, de stem van hem, het hele pakket samen is ja. Ja, dat is echt een beetje de jaren 80 rock, hoor. Dat is een beetje dat, ja. Ja, de zussen ook in de kapsels allemaal. Ja. Ik zal dadelijk een foto maken, maar ja, misschien... Kijk die kapsel. En dit is de Jolene Turner, dat wat bij Rainbow en bij Deep Purple heeft gezongen. Ja. Ja. Waar de lamp reflecteert. Ik maak dadelijk foto's. Oh, Voorzichtig. ja, dat is plaatsen. God, maar ja, 3 whiskies, 3 platen. Dan komt Ja. er die vierde Ja, dat komt... keuzepleintje. Dat wordt ganz simpel. Led Zeppelin komt er. Oké. Dat is voor mij... De top. Ja. Ja? Ik vind echt Zeppelin, dat is... en ik had lang getwijfeld over Led Zeppelin. De eerste LP. Of deze. Het is het geworden, hoor. Weet ik niet. Gewoon, Maar nee, en, Een steamfeestje. maar ook een beetje, en dit vind ik ook schoon, kijk, Disco Downtown. Ja, dat ik bestond- zag hem hier ook Ja, zo, een ja. Oud-Brunsen met Ja, een ik kan ook, ja, natuurlijk, Music Machine, Ja. Satisfaction, Ja. dat komt natuurlijk overal. Ja. Maar dit is een beetje, zijn veel LP's ook bij uit mijn vroegere periode. Oké. En dat zijn dan, ja, dat wordt dik in de buurt. Dat wordt, ja, dat besteedt natuurlijk ook wel al gans lang niet meer. Maar ja, het is gelukkig Ja, die andere twee wel nog. En het mooie is het artwork. Een tuutje Ja, erom. laat maar zeggen. Het tuutje erom. Een tuutje voor erom. Ja. Dan hand voor de hoes. Ook gans schön. Dit is de binnenhoes. En dan de binnenhoes. Maar de binnenhoes, ja, Ja, is kijk, geweldig. is toch geweldig. Kijk, dit is bij het begin van de opnames. Even laten zien. Ja. Het begin van de opnames. En wie opgenomen wordt, zo het er zo uit. Een rotzooi. Een grote rotzooi. Ja. Ja, maar ja, het is wel. Ja, Led Zeppelin, dat kan ik ervan zeggen. Een paar jaar geleden was Robert Plant op Pinkpop. En ik stond natuurlijk al vooraan. En ik denk, wat bleven die lui? Wat bleven die lui? En er was echt een kwartier voor. En ja, daar komen ze een beetje. En dat was eigenlijk niet zo gans druk. En ik denk, wat is dit? Maar ja, Wordt dat niet goed dan? Jawel, dat was geweldig. Dat was geweldig. Oh. Ik ga daar... Ja, maar misschien is het publiek verjongd. Of Ik denk, kennen dat die het, dan ik denk dat het dat is. Maar uiteindelijk wordt het toch vol. Maar bijvoorbeeld met Stromae, ja, dan kunnen ze niet Ja. Gebergen halen. Dat heb ik dan wel gezien. Ja, had ik ook gezien, maar daar stonk ze zo. Ja, klopt. Maar dat was wel... ja, dat was sowieso een Pinkpop met toch... Grönemeyer. Ja, heb ik En de stond hingen. Dan denk ik, Pinkpop, Ja. wie kent ze net Ja, nog vind ik, denken? daar op Omdat, het hoofdpodium ja, moeten natuurlijk. staan. Maar Dat vonden we allemaal toen. aan Dat de vonden we andere allemaal. zie, het wordt toch... Voor ons waren het een feestje. ja, En de rest die ja, hem niet ja. koos, die bleven maar door. Ja, dat Wel is... luisteren, ja. maar de best wel aan het moeilijk. Oh, sorry. En de hebben we dan Fool niet in over the de Rain. whisky gehad. Ja, Fool in the Rain. Hey, oh god, verzit al op een oude voer. Oh. Oh, ik krieg zeek. Ja. Led Zeppelin, Fool in the Rain. Ja. En moeten we hem dan op 45 toeren zetten. Oh, wacht, foto. Deze moet ik hebben, Ja, ik sorry. wil zeggen, Swanson. Ach, Dit en is dat hem, is hè. echt, ja, Led Zeppelin, dat zijn de 4, ja. Laat ik zo zeggen, het is niet de allerbeste gitarist, maar wel een gans gouden. Ja. Het is zeker niet de beste zanger. Het is bassist, toetsenist Jean-Paul Jones, de meest belangrijke man in de band. Ja. Die hoort alles bijna. En de enige die echt in mijn idee overal echt, ja, voor mij is dat de beste drummer ooit. Wie is dat? John Bonham. John Bonham, ja, Bonzo. dat durft ze wel nu zeggen, ja. Moby Dick live, ja, dan is echt, maar ik vind, ja, en dit is ook zo'n nummer. Er zit natuurlijk, ik wil eigenlijk een Kan maar tegen de Luc, kan maar die tegen- echte bluesnummers Ja. pakken van Zeppelin. Ja, Baby, I'm Gonna Leave You. Maar ik denk, ja, dit is een beetje
gans anders dan alle andere dingen van Zeppelin. En een beetje inderdaad. op tempo en ja. En wat ik schoon vind aan dit nummer is langzaamaan beginnen, dan gewoon voor tempoversnelling erin. En dan met 1 tromruffelke weer terug op hetzelfde pad. Ja, dat vind ik geniaal. Durven we dat aan? Ja. Ik ken dit nummer ook niet. Nee? Nee. Ja, Zeppelin, die had ik, ja, dat is voor mij immer. Ik ben eigenlijk te jong voor Zeppelin. Want ja, ze begonnen 3. Maar ja, ik ga het ingehaald. Dat is gek. Guido Nee. van de Schintaler is ook de grootste fan van Ja, dit is Zeppelin. echt... Maar wat moet er van de Och, whisky ja. bij? Ja, laat Och, ja, komen, zie ze, we zitten op een oude voer, Ja. oude keer. Zeppelin, ja, dat moest je deze zoeken. Dit is Echt toch waar? zo verfijnd. Het enige is, de kinderen ze proeven. Maar dit is op vat sterk, dit is 54,5%. 54,2%. Ik ruik het inderdaad. Ja, had 8 maanden rijping op een Peter maar dat warme, zachte, dat ken ik van Led Zeppelin. Ja, wat raar. Ja. De kleur Nee, en maar... de geur. Hij Oh, kunt. dit is... Kijk, Oh, nu ruik ik... Ja. We gaan het Oh, van hier tempo kumpen. maken. We gaan het van tempo maken. Ja, Oh, zo ruikt ze wel verschillend. Oh ja, dit is. lekker. Ja, Moet je proeven. ja eigenlijk wel. Ja, goed. Heb ze een goede keuze gemaakt. Hey, ja, sorry. Oh, zie je? Nee. 1, 2, 3, 4. Die 4e keuzepleitje. Een ene laatste keuzepleitje. Ja, ZZ Top. Deze. Ja. Wilt ze er al gaat? Ja. Ja. ZZ Top. Ik hou 7 albums van ZZ Top. Ja. Dit wordt de 7e. Ja. En toen kwam Eliminator. Ja. Ja. En toen kwam Lu naar mij toe. Er is een nieuwe band, ZZ Top. Een Dat is nieuwe- ruik. een nieuwe Ik band. zag, dat is, en ik had dat geloesterd. En ik vind de muziek is schön. Op Eliminator is schön. Maar ja, laten we ganz eerlijk zijn. Met z'n dit huis. Dat is echt alles blues. Blues. Hey. Zie je? Ja. Oh, dan gaat ze weer terug. Ja. Zo'n roffeltje en gelijk weer terug op dezelfde. Ja. En nou, Page nog een beetje tijd. Ja, ik denk dat ook spelend gaat, hè. Ja, dat zijn natuurlijk drie geniale gekken geweest. De jongens van ZZ Top. En Eliminator wordt bij mij, dacht ik van, nou ja, oké, likes en zo. Ja, is schön, Voor is het leuk. grote publiek, ja. Ja, wel leuk. We zijn ze bekender geworden. Ja, toch? Daar hadden ze het geld met verdienen. Ja. En daarna kwam Afterburner. Ja. En nou dat Frank Beard. Is de drummer? Nee, ja, de drummer. drummer, ja. ja. Een elektrische drum. Denk, huur op, jong. Huur op. Ja. En daarna had wie was dat? Billy geloof ik, had zich in de voet geschoten en zo. Dat nee. Maar ja, ik denk ja. Wordt dat ook al wie de gitaar draait? En Ja, dan ja, wordt- oké, ja. Maar dit is nog, dit is Dat het laatste vuur. album voordat ze Vuur, die gekke dingen ja. gaan doen. En We gaan luisteren. ja, dus full for your stockings. We gaan luisteren, Fran. Ja. Ik moet helaas Ja, deze ja. even aftrekken. Ja. Toch laat. En dit is belangrijk vanaf het begin. Ja, oké. Ja, is goed. Wacht. Dat is echt. Laat maar gewoon. Let op, let op. Full for your stockings. Oh. Ja. Dat deed het toch al, of net? Het is een beetje anders wie de rest van Led Zeppelin. Of van ZZ ZZ Top. Maar ja, het hart er vol zit. man. Ja. Ah, dat is zo lekker. En dan houden ze ook nog, dat doen ze ook nog. Ze hadden ook op deze LP hadden ze ook een combo dat de Lone Wolf Horns. Oh, blazerkist, En, ja? ja, daar waren saxofonisten 3 en misschien herkent ze. Ah, Dat doen ze ook zelf. echt waar? Ja. Oh, ruik. Ja, en mensen
het laatste nummer, hè, dat kunt je horen, dat is dan Manic Mechanic. En Ja. het einde daarvan, dat is die auto die ze ziet in de videoclip. Ja, ja. Dat is daar huurt ze hem al. Oh, er wordt een videoclip nog niet gemaakt. Nee. Wow. Oh. Ik moet zeggen, Ja. Hey, maar en, welke whisky moet er bieden? Ja, dit is kanonnen. Dit is, ja. Dit is blues. Dat mag een beetje prikken, maar Oh, ja. ja, dit is ook bijna 60%, dus het is een beetje wat... Wacht wat even, nu snap ik het even niet. Maar Seite 1. Ik meen dat ik net ook Seite 1 zette. ja. Ik moet Seite 3. Dat is de verkeerde. Ja, dit moet er wel hebben. Ja, maar hier zit ook Seite 1. Ja. Welk nummer? Dump on. Oh, die. Ja, 1, ja, 4. ja, Ja, ja. oké. Kom er wel. Ja. Ja, dat was immer dat echt rauwe Texas blues, wat er immer, dat intensieve albums gespeeld. Ja. En zo wie gezegd, ik had die andere twee daarna ook nog gekocht, maar daarna ben ik op na Afterburner, dacht ik, ja, dat wordt de Afterburner. Daar word ik verder met. Heb je ook een oude auto? Nee. Nee, maar ja. Nee, dus ja, dat is zoveel muziek wat er gemaakt werd. En nog iedere dag, ook hij in de buurt, dat is toch ongelooflijk eigenlijk. Ja, Vroeger, chic. mijn schoonbroertje, die was in een bandje. Zenit, dat is nog een clip van gemaakt, die had Skinny nog gemaakt vroeger. Oh. En dat was eigenlijk Pearl Jam met U2, een flink shuttelen. En House Zenit. En dat was ja, fantastisch. Dat bestaat niet meer. Maar nee, Jammer. die hadden ook die hadden alle nieuwe Nou ja, carrière. carrière gemaakt of zo gaat. Maar we moeten Maar- door. maar We we moeten moeten door. nog- De Oh. laatste keuzepleitje. Wat Ja. is het? Wat is het? Ja, Frank Zappa. En Frank Zappa is zo divers. Hij had Ja, alles ja. gedaan. Ja. Van klassiek tot jazz, blues, rock, country. Ik kan ze niet bedenken of hij had het gedaan. We hebben laatst nog op een repetitie het nummer Bonanza van Ja, Frank Zappa ja. geloosd. Even die paren Ja. en moten. Oh, Ja. geweldig. En mensen Ja. zoeken, maar ik had hem net op LP, moet ik toch eens gaan zoeken. They don't do that on stage anymore. Oh. En de houden Stairway to Heaven van Led Zeppelin. Ja. En normaal is dat bij mij no-go. Led Zeppelin moest er vanaf blijven. Ja? Oké. Wacht, Dus ik even- zet even de belgeet. Ik zet Ja. even die laatste keuzepleitje op. En dan kent Stoer de Lu nog even... Wacht, Kijk. moet ik heel even... Ja. Deur is een pakketjes, alle pakketjes. Ik ben gelukkig, maar dat is Frank Zappa. Ja. Frank Zappa. Is niet alleen, maar de tekst is ook een beetje in deze woordcultuur. Ik ken het eigenlijk niet. Maar ja, aan de ander zie. Ik denk dat het wel ken. En dan doen we dan ook nog een schöne whisky bij. Wat kan er dan gebeuren? Oh. Oh, Fransman. Ja. Oh, wat een einde. Wat jammer, het was zo'n leuke uitzending. Het was zo'n leuke uitzending. Dit is toch sowieso Ike Willis. Super stem. Dit nummer gaat eigenlijk van de Lu. Ja, dit is een gans rokerige whisky. Echt Ja. maskeluur. Dat huur ik bij dit nummer. Oh, god, Ja, ja. dat moet ik proeven. Nee. En eigenlijk is dit van vertellen van als alles is gemaakt zo wie God. Het is gemaakt door God. En eigenlijk zijn het veel dom lu. Dus van het vuur dom lu zijn, dan is God eigenlijk ook dom. Dat is Oké, een beetje, ja. door gaat het nummer over. Ja. Strekking van het Dat, ja, verhaal. ik ken eigenlijk, met mijn katholieke achtergrond ken dat eigenlijk, dat kost eigenlijk niet heen. Maar ja, ik kom er toch met voet, want
Ja, daar hebben ze hem niet op staan. ja, dat is toch weer Ja, gelukt. dat doen ze de Toch weer gelukt. miljoenen kijkers naar Frank nog. Zappa. Ja, God, maar ja. het is wat ik het zo in deze periode, er wordt ganz los qua muziek. Echt, op deze LP staat van country tot ja, alle muziekstijlen doorheen. En rock staat erop. Maar het schöne van dit is ja, Frank Zappa natuurlijk op gitaar. Maar Steve Vai, waar ook Ja. hem daarbij. Oh. Ja, dat is eigenlijk Oh, ja, wie staat er? ja, dat het zwaar gaat door. Strat abuse. Ja. Stratocaster. Leuk. Maar wat ze muzikaal gedaan hebben, dat is eigenlijk ja, ongelooflijk. Dat is, ik geloof net dat er nog in is die zoveel gedaan had in zijn leven. Eigenlijk ook te vroeg gestorven, maar het schöne was, hij had een stuk geschreven, opiniestuk geschreven. En dat hadden we geschikt. Dat zou eigenlijk in Nieuwsweek komen. Maar die hadden dat doorgelezen en hadden we gezegd, nee Frank, dat gaat niet. Ja, zitten, hou het toch liggen. Ik denk, print hem maar op de hoes, dan ben ik het ook. Had ik dat ook, ken ik het ook gebroken. Ja. Oh. Maar zijn ideeën, er worden nog een keer, er wordt eigenlijk wel voor president gewoon. Wanneer nu nog geleefd houdt, dan houdt dat zeker gered. Ja, maar dat is eigenlijk een ganz intelligente man. En maar had alles gedaan wat ze maar kids bedenken. Ik kon niet nu pien doen. Hè. Ik Ja. hoorde een keer busleider van bureau Pinkpop naar Frank Zappa in Ahoy. Ja, Die lui waren waanzinnig enthousiast. Wordt uitverkocht. Ik ging naar binnen als busleider. Ik heb 2 liedjes heb ik gehoord. Toen ben ik Rotterdam en ben ik weggegaan. Ik denk, wat is dat? Gans, stond allemaal op de kop. Ja. De ganse... En ik denk, dit is geen muziek, man. Alles doorheen. Wat een, vind je dit geen muziek dan? Ik vind dit raar. Ja? Ik vind dit echt raar. Het is altijd een beetje raar. Ja. Maar ja, de Shaker Booty, hetzelfde. Ja. Daar staat een nummer op, Red the Mango. Daar had ik ook een paar jurkjes voor nodig gehad. Ja. Oh, doe zelfs. Ja. Want ik vond het heel interessant. Zeker ook de kruisbestuiving. Ja, de kruisbestuiving, de whisky. allemaal ja, ik vond het geweldig. Ja. Ja, maar dat Het is is- ze net... Alle nou, dat voor strak. ja, is goed. Kippen voor de Nou, de uitzending. Nu de uitzending, ja. Leef Lu, bedankt Nou. voor het kijken. Wilt je ook eens in de uitzending komen, dan schrijf even een mailtje. Frank Zappa hoeft ze niet meer met te nemen. Dat laat dat maar toe. Whisky mocht ze metnemen, of gin, of wien, of mocht alles metnemen. Ik vond het heel interessant. Ook, ja, ik denk dat het een late avond wordt. Frans heeft niks. Dat kan gewoon niet blijven nu. Nou, ik ken het gedaan, ik moet ook nog iets zeggen. Ja. Aan het eind, wanneer Oké, het gaat. ja. Dat Inne Ja. zo vinylgek is, dat Ja, hij een daar. programma wie dit maakt, Ja, ja. daar ben ik ganz trots op dat ik sowieso dat ik er een klein deeltje van uit mag maken. Maar ik vind echt bedankt dat ze dat deed. ik vond het Want chic ik vind dat het ze- echt top dat ze deed. Wat leuk. Want die liefde voor muziek, dat is, ja, dat vind ik te gek. Dat Ja, maar ik is- zeg ook als ik het niet leuk Nee, vind. maar dat moet ook. Dat is hetzelfde met whisky. De hoeft niet alles leuk te Nee. vinden. En wat ook misschien een beetje bijzonder is. En ik denk dat mijn vrouw een beetje schrikt wanneer ze dit terugziet. Ja? Ja, ik kan dus nooit plat waar. Nooit. Och, Nee. Dus ik ga weg voor dich. nou, Ik ga het geprobeerd. het is goed gelukt. Het is Dankjewel, goed gelukt. dankjewel. Lieve kijkers, dit was Tony's Tip met Frans Brouwer van de whisky en de chique muziek. Dankjewel voor het kijken. Tot in de volgende Tony's Tip. Oh jee, zwijg even. Ja, alle leuke muziek behalve die laatste hoor. Frans Brouwer, wat van heb je even voor mij? Bijna.